tegen hem op te nemen. Nam iemand de uitdaging aan? Eerst niet. Daarom zei Wolf dat de winnaar zijn slagroomtaart kreeg. Oh, no. Toen was er opeens iemand die het wel tegen hem op wilde nemen. Reus. Nee. Nee. Dat is heel knap gemaakt. Nee, Klein Duimpje. Klein Duimpje? Deksels kereltje. Wolf en Klein Duimpje spraken af om tot de rand van het bos hard te lopen en terug. Wie het eerste terug was, kreeg de taart. Dat kon Klein Duimpje toch nooit winnen? Wolf zette de taart op een tafel. Hij keek er verlekkerd naar. Toen gaf Fakir het startsein. Maar Wolf was bang dat iemand stiekem van de taart zou snoepen. Hij durfde niet van de taart weg te gaan. Klein Duimpje had dat in de gaten en wandelde ondertussen.